ZZP'ers blijken weinig te weten over de fiscale kant van pensioen. Maar het is heel belangrijk dat je een deel van het geld wat je apart legt voor je pensioen, kun je aftrekken van je inkomsten of van je winst. En dat scheelt natuurlijk aanmerkelijk. Heel veel ZZP'ers doen dat niet, waarschijnlijk omdat ze niet weten dat het zo is. We horen wel twee kanttekeningen bij dat belastingvoordeel. Ten eerste, als de uitkering er ooit komt, als je gepensioneerd bent, moet je belasting betalen over die uitkering. En ten tweede, het geld dat je apart zet, daar kun je nauwelijks meer aankomen. Alleen onder bijzondere omstandigheden kun je weer aan dat geld komen. Dus het moet wel bij je passen.